Goedemorgen allemaal. Van harte welkom hier bij de locatiekeuring bij de Nieuwe Heuvel te Lunteren. Mijn naam is Manuel Gasseling. Ik sta hier vandaag met mijn collega's Piet Bergsma, Annemiek Elzinga en Elle van Gastel. Vandaag verschillende rubrieken te keuren. En bij deze wens ik alle eigenaren heel veel succes toe. Te beginnen met de hengstveulen, nummer 1. Is een langgelijnd veulen, ook voldoende ontwikkeld. Een mooi hoogbenig veulen. Voldoende sprekend in het hoofd. De hals voldoende lengte, ook verticaal gesteld. Bovenlijn zouden we graag iets sterker willen zien. Het kruis heeft voldoende lengte, is ietsjes hellend. Het beenwerk aan zich toont veel kwaliteit. Alleen zouden we hem wel graag iets correcter willen zien in het voorbeen. De stap is actief, is ook ruim. Stapt hij ook goed door het lichaam. En in draf zien we een iets hoger ritme. Zouden we graag zien dat hij iets meer doortreden in het achterbeen en iets meer oprichting toont. Maar vanwege zijn goede rastype en ook zijn goede stap krijgt hij vandaag een eerste premie. This foal will receive a first premium today.
Dan het merrieveulen, de uitslag van nummer 2. De veulen zouden we graag iets meer ontwikkeling willen zien. Het is ook wat neerwaarts gebouwd. Wel een sprekend hoofd. De hals is voldoende verticaal, voldoende lengte, alleen is wat zwaar. De bovenlijn zouden we graag wat sterker willen zien. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen is iets sabelbenig. De stap is actief. Die zou wat ruimer kunnen, maar is wel voldoende takmatig. Ja, in draf, daar waardeert hij zich wel wat op. Hij is lichtvoetig. Heeft hij ook voldoende ruimte. Zet het voorbeen mooi weg. Laat ook veel souplesse zien. Het achterbeen zou wel iets meer door kunnen treden. Vandaag beloond met een tweede premie. This foal will receive a second premium today.
Hier bij de uitslag van nummer 4. Zo'n voldoende lang gelijnpaard. Zou wat sprekender kunnen in zijn hoofd. De hals heeft wel voldoende lengte, is ook wel voldoende verticaal gesteld. Wat zwaar in zijn hoofd-halsverbinding. Rug is voldoende sterk, lendenen zouden wat beter aan kunnen sluiten. Het beenwerk heeft wel voldoende kwaliteit, iets hol in het voorbeen. In draf dan zien we een toch wat hoger ritme. Zouden we ook graag wat meer gedragenheid willen zien. Maar met name in de stap zouden we toch wat meer tact willen zien. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Dat is een langgelijnde merrie die we graag wel iets opwaartser gebouwd zouden willen zien. Wel voldoende sprekend in het hoofd, veel halslengte heeft. De bovenlijn is correct. Het kruis heeft ook voldoende lengte, ook wel correct qua ligging. Het beenwerk heeft ook voldoende kwaliteit. Het achterbeen is iets sabelbenig. De stap is voldoende ruim. Het achterbeen sluit daarbij goed aan en heeft ook een goede tact daarin. In draf zien we veel buiging in het achterbeen, is ook krachtig. Laat een mooi zweefmoment zien en is ook voldoende ruim. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Een ster met een tweede premie. Eigenaren, gefeliciteerd.
Nou, hier bij de uitslag van paard nummer 5. Het paard wat wel voldoende in het rastype staat. Misschien wat jeugd mist. Voldoende sprekend in zijn hoofd is. Wat zwaar in zijn hoofd-halsverbinding. Ja, met name de bovenlijn zien we toch graag wat sterker. Met name de lendenaansluiting. Het kruis zouden we graag wat meer lengte zien, is ook wat hellend. Beenwerk wel voldoende kwaliteit, ook wel voldoende rechtgesteld. In de stap dan zien we graag wat meer activiteit. Ook dat hij het voorbeen wat verder weg zet en dat hij wat meer door het lichaam stapt. En dat zien we eigenlijk in de draf ook wat terug. Dan heeft hij wel buiging in het achterbeen. Maar zouden we graag wat meer lossigheid en wat meer gedragenheid willen zien. De merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie.
Hier bij de uitslag van paard nummer 9. Zo een voldoende langgelijnd paard, maar zou wel meer jeugd uit kunnen stralen. Voldoende sprekend in het hoofd. De hals heeft ook wel voldoende lengte, is ook voldoende verticaal. In de bovenlijn zouden we hem graag wat sterker willen zien. Het kruis heeft wel voldoende lengte, is ook wel correct qua ligging. In het beenwerk zouden we hem ook graag wat meer kwaliteit willen zien. En ook in het voorbeen wat correcter willen zien. De stap is wel ruim. Het achterbeen sluit daar wel voldoende bij aan, maar we zouden meer kracht willen zien. In draf zien we ook wel voldoende ruimte. Maar dan zouden we graag het achterbeen verder onder de massa willen zien treden. En ook meer oprichting zien. Merrie wordt opgenomen in het stamboek zonder premie vandaag. Uitslag van de eerste groep driejarige Veulenboekmerries voor opname. Te beginnen met nummer 6. Zo'n voldoende langgelijnd paard, wel een jeugdige opdruk. Besprekend in het hoofd. De hals heeft wel voldoende lengte, zou iets verticaler kunnen zijn. De bovenlijn is verder correct, kruis wat hellend, wel voldoende qua lengte. Het beenwerk is wel voldoende qua kwaliteit, iets schaalbebenig in het achterbeen. Maar verder wel voldoende qua voorbeenstand. De stap is voldoende ruim. Zouden we wel graag iets meer tact willen zien. In draf zien we veel ruimte, ook wel voldoende krachtig. Zou het achterbeen iets meer onder mogen treden en iets meer lossigheid kunnen laten zien. Vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. En de uitslag van nummer 7. Ook wel een voldoende langgelijnde merrie. Zou voor het mooie wat opwaartse gebouwd kunnen zijn. Wel sprekend in het hoofd, voldoende sprekend. De hals is voldoende verticaal, heeft ook wel voldoende lengte. De bovenlijn is correct, de lendenpartij zou iets sterker aan mogen sluiten. Het beenwerk heeft een goede kwaliteit. Qua hardheid, alleen zouden we graag wat meer correctheid in het voorbeen willen zien. De stap is actief en ruim, stapt ook goed door het lichaam. In draf zien we ook veel ruimte, ook veel lichtvoetigheid en is ook krachtig. Met name door de correctheid van het voorbeen wordt deze merrie vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Voor een hogere waardering zouden we graag wat meer kwaliteit in het beenwerk zien. De uitslag van nummer 8. Een merrie die voldoende in het rastype staat met een sprekend hoofd.
De hals heeft voldoende lengte, voldoende verticaal gesteld. Een correcte bovenlijn. Het kruis is wat hellend, zou iets meer lengte kunnen hebben. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, voldoende recht gesteld. In stap zien we voldoende ruimte. Het achterbeen sluit daarbij goed aan, stapt ook goed door het lichaam. Is ook voldoende krachtig daarin. De draf zou iets ruimer kunnen. Het achterbeen wel iets meer door kunnen treden, maar laat daar wel een voldoende ritme en een goed ritme zien. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek, ster verklaard met een tweede premie. Eigenaren, gefeliciteerd.
Paard nummer 12 mag een plaatsje naar voren. 12 één plaatsje naar voren alsjeblieft. En hier bij de uitslag van de tweede groep 3-jarige Veulenboekmerries voor opname. Te beginnen bij paard nummer 11. Dat is een voldoende langgelijnd paard, horizontaal gebouwd. Voldoende sprekend in het hoofd, wat zwaar in zijn hoofd-halsverbinding. Voldoende halslengte, een correcte bovenlijn, kruis. Is goed qua ligging, ook goed qua lengte. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Zou in het voorbeen iets correcter kunnen. De stap is voldoende ruim. Dan zouden we graag wat meer tact willen zien. De draf ook voldoende ruimte. Iets een hoger ritme. Zouden we graag wat meer zweefmoment willen zien. Maar heeft wel voldoende buiging in het achterbeen. Merrie wordt vandaag opgenomen in de stamboek met een derde premie. Het resultaat van nummer 14 is wel een voldoende hoogbenige merrie. Voldoende sprekend in het hoofd. Hals voldoende verticaal en heeft ook voldoende lengte. Merrie heeft veel schoftontwikkeling. De bovenlijn is correct. Kruis heeft voldoende lengte, is wel wat hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen zouden we graag wat minder sabelbenig zien. De stap voldoende tact. Zouden we wat meer activiteit willen zien. En ook wat meer buiging in het achterbeen. De draf is ruim, ook wel voldoende krachtig. Daarbij zou het achterbeen wat meer door mogen treden en iets meer lossigheid en ruggebruik willen laten zien. Vandaag wordt ze opgenomen in het stamboek met een derde premie. En het resultaat van nummer 13. Ook een horizontaal gebouwd paard, ook wel voldoende hoogbenig. Het hoofd zou wat sprekender kunnen. Ook wat zwaar is een hoofd-halsverbinding. De hals ook iets horizontaal aangezet. Wel een voldoende bovenlijn met een lang kruis, ook wel een goede ligging. Het beenwerk heeft een goede kwaliteit. Wel erg sabelbenig. De stap is ruim. Er zou wat meer activiteit kunnen tonen, maar is wel voldoende taktmatig. En in draf zien we veel buiging in het spronggewricht, is ook krachtig. Hij heeft ook voldoende lossigheid daarin. Al met al vanwege de goede draf wordt deze merrie vandaag opgenomen in de stamboek ster tweede premie. Dan de uitslag van nummer 10. Een merrie die in zijn bouw iets meer opwaarts gebouwd zou kunnen zijn. Wel voldoende sprekend in het hoofd, ook iets zwaar in de hoofd-halsverbinding. Wel een verticale hals met veel lengte daarin. Correcte bovenlijn. Het kruis heeft voldoende lengte, is iets hellend. Beenwerk is van voldoende kwaliteit. Ook wel royale hoeven. In stap is ook wel voldoende krachtig. Voldoende taktmatig. En heeft daar ook wel voldoende activiteit in. In draf laat ze ook voldoende ruimte zien. Buiging in het achterbeen. Zou misschien iets meer oprichting kunnen komen. Maar al met al, vandaag opgenomen in het stamboek, ster tweede premie. Dan op kop geplaatst in deze groep, paard nummer 12. Dat is ook een langgelijnde merrie met een goede beleiding. Het paard staat ook goed in verhoudingen. Met een sprekend hoofd, verticale hals. Goede bovenlijn, het kruis heeft ook voldoende lengte. Iets hellend. De beenstanden zijn wel correct. Ook een hard beenwerk. De stap is ruim. Het achterbeen sluit daarbij goed aan. Heeft ook een voldoende tact in de stap. In draf zien we ook veel ruimte, veel gedragenheid en ook veel kracht. Het
achterbeen zou iets sneller aan kunnen treden. Maar een hele mooie presentatie daarin. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek, sterverklaard met een eerste premie. Eigenaren, gefeliciteerd.
neer gaan zetten en plaatsen. We hebben nummer 17 even terug laten komen. In de individuele presentatie had hij wel wat moeite met de stap. Dus we hadden hem even terug laten komen in de groep om te kijken of dat verbeterde. Om hem eventueel te kunnen premiëren. De uitslagen officieel wordt, het is een paard met veel rasuitstraling. Het staat ook wel goed in verhoudingen. Een sprekend hoofd. Heeft ook voldoende halslengte. En is ook verticaal gesteld. Veel front heeft het paard, goede bovenlijn. Kruis heeft voldoende lengte, ook wel een goede ligging. Ja, alleen qua stap en in draft, dan zien we toch dat hij wat meer tact zou moeten hebben. En dat maakt dat dit paard vandaag opgenomen wordt in het stamboek zonder premie. Dan de uitslag van paard nummer 18. Een paard waar we graag wat meer langgelijndheid in zouden willen zien. Het doet wat beknopt aan. Voldoende sprekend in het hoofd. De hals wel voldoende verticaal, maar dan zouden we graag wat meer lengte willen zien. De bovenlijn zou wat sterker kunnen. Ook kwaliteit beenwerk zouden we graag wat meer kwaliteit in willen zien en wat correcter in het voorbeen. De stap is wel ruim of voldoende actief, maar mist daarin de kracht en zouden we graag wat meer activiteit willen zien. De draf is ruim, maar daar kan hij ook makkelijk in schakelen. Toont hij ook veel veer en veel souplesse. Met name in de draf waardeert deze merrie zich op. Wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan paard nummer 16. Paard die voor het mooie iets meer opwaarts gebouwd zou kunnen zijn. Wel een hele mooie beleiding heeft. Een sprekend hoofd met een verticale hals. De bovenlijn is voldoende sterk. Het kruis heeft een goede ligging, zou wel wat meer lengte kunnen hebben. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Voor iets week gecoat. De stap is ook voldoende ruim. Het achterbeen zou daar wel iets bij meer door mogen treden. Maar je hebt wel een voldoende tak in de stap. Het draf. Ja, daar zien we toch wat hoog ritme. En daar mist hij wel wat de gedragenheid. Wel voldoende actief. Al met al vanwege zijn goede rastype en ook zijn voldoende goede beenwerk wordt deze merrie vandaag opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een tweede premie. Dan paard nummer 15. Ook een grote ramige merrie. Die zou iets meer jeugd uit kunnen stralen. Paard dat wel goed in verhoudingen staat. Voldoende sprekend in het hoofd. De hals is verticaal. Heeft ook voldoende lengte daarin. Goede bovenlijn. Het kruis heeft wel voldoende lengte. Is wat hellend. De beenwerkkwaliteit is voldoende. Wel iets sabelbenig in het achterbeen. En hij zou iets minder onderstandig kunnen zijn. Wel royale hoeven. In stap zien we voldoende ruimte en ook voldoende kracht. De stap is wel ietsjes kwetsbaar. In draf zien we ook voldoende ruimte en oprichting. En dan zien we ook voldoende souplesse terug. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een tweede premie. En dan op kop in deze groep nummer 19. Een paard die mooi horizontaal gebouwd is, ook lang gelijnd is. Een paard dat goed in verhoudingen staat. Met een sprekend hoofd, verticale hals die ook voldoende lengte heeft. Een correcte bovenlijn. Het kruis is goed qua ligging, zou misschien iets meer lengte kunnen hebben. Wel goede kwaliteit in het beenwerk, met royale hoeven. De stap is voldoende ruim, daar sluit het achterbeen goed bij aan. Heeft daar ook een voldoende kracht in. In draf zien we veel ruimte, veel kracht. Ja, dan zien we veel oprichting en gedragenheid met een heel makkelijk schakelend vermogen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek, ster verklaard met een eerste premie. Eigenaren van harte gefeliciteerd.
Ja, dan gaan we verder met de volgende rubriek. Het zijn stamboekmerries die vandaag komen en een gooi doen voor graadverhoging. Te beginnen met paard nummer 26. Een langgeleide merrie die wat meer opwaarts gebouwd zou kunnen zijn. Voldoende sprekend in zijn hoofd. De hals is verticaal, ook wel voldoende lengte. De rugvorm is correct, de lendene partij is wat gedreven. Het kruis zou wat meer lengte kunnen hebben. De beenwerk is van voldoende kwaliteit, ook wel voldoende recht gesteld. Het zou iets royaler hoeven mogen hebben. Ja, in stap is die wat kort. Het zou wat meer activiteit mogen tonen en ook wat meer losgelatenheid in die stap. In draf heeft hij voldoende ruimte en zou daarin wat meer tot dragen kunnen komen. Het achterbeen komt wel voldoende onder de massa, maar zou wat meer schakelend vermogen mogen hebben. Het paard krijgt vandaag een derde premie. Nou, nu paard 25. Dat is voldoende sprekend in het hoofd. De hals zou wat verticaler gesteld mogen zijn. Heeft wel voldoende lengte in de hals. De rug is voldoende sterk. De lendene partij zou wat beter aan kunnen sluiten. Het kruis is ook wat aan de korte kant en is wat hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Achterbeen wel wat sabelbenig. En voor zouden we graag wat minder gekoord willen zien. In stap laat hij voldoende ruimte zien. Heeft daar ook een voldoende tact. Zou wat actiever kunnen zijn. Maar heeft al voldoende kracht in die stap. Draf is voldoende ruim. En het achterbeen zal wat verder onder de massa geplaatst kunnen worden. Het paard krijgt vandaag ook een derde premie. Dan de uitslag van nummer 29. Dat is ook wel een hoogbenig paard die ook voldoende gelijnd is. Voldoende sprekend is in zijn hoofd. Graag zouden we de hoofd-halsverbinding, met name de nek, wat meer lengte willen zien. De hals is wel voldoende verticaal gesteld, heeft ook voldoende lengte. De rug is voldoende sterk. Lendene aansluiting, daar zouden we graag wel wat meer sterkte willen zien. Het kruis is ook wat hellend, zou ook wat meer lengte kunnen hebben. Beenwerk is van voldoende kwaliteit. Ook voor zouden we hem graag wat minder week gecoacht zien. De stap zien we voldoende ruimte. En zou ook wat meer tact daarin mogen laten zien. De draf is voldoende ruim. Heeft ook veel buiging in het achterbeen. En komt daarin al voldoende tot dragen. Maar mede door de kwetsbaarheid in de stap krijgt hij vandaag een derde premie. Dan de uitslag van paard nummer 30. Ook een paard wat goed in verhoudingen staat. Toont ook veel front. Heeft een sprekend hoofd. De hals staat voldoende verticaal gesteld. Heeft ook lengte in die hals. De bovenlijn is verder wel correct. Kruis heeft wel voldoende lengte, is ietsjes hellend. De beenwerkkwaliteit is voldoende. Royale hoeven. Iets sabelbenig in het achterbeen. De stap is voldoende actief. Ruim en stapt ook goed door het lichaam. In draf, dat zien we wel een iets hoger ritme. Zouden we graag zien dat hij wat meer tot dragen komt. Maar mede door zijn goede rastype en de correcte stap wordt deze merrie vandaag ster tweede premie. Dan nummer 28. Ook wel een hoogbenige merrie. Voldoende sprekend in het hoofd. Ook hier zouden we graag de hoofd-halsverbinding wat minder zwaar zien. De hals wel voldoende verticaal, maar zouden we graag wat meer lengte willen zien. Bovenlijn is verder correct. Kruis wel voldoende qua ligging en lengte. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, voldoende recht gesteld. De stap voldoende ruim, voldoende actief, toont daarin ook een goede tact. Het draf ook voldoende ruimte daarin. Kan ook goed schakelen, kan daar ook in verruimen. En toont voldoende oprichting. Deze merrie wordt vandaag ook ster verklaard met een tweede premie.
Dan de uitslag van nummer 27. Ook wel een langgelijnd paard die voldoende jeugd uitstraalt. Ook wel hoogbenig is. Een sprekend hoofd met een verticale hals die voldoende lengte heeft. Wat nou correct in de bovenlijn is. Het kruis heeft wel voldoende lengte, is in fractie hellend. Heeft goede kwaliteit in het beenwerk. Het zou wel iets royaler in de hoeven kunnen zijn. De stap is ruim. Het zou iets actiever kunnen zijn, maar hij heeft daar een goede takt in. Het achterbeen sluit daarbij ook goed aan. In draf zien we ook voldoende ruimte. Komt goed te dragen. Het achterbeen wordt goed onder de massa geplaatst. En we zien ook veel lossigheid en souplesse in de draf. Deze merrie wordt vandaag een ster met een eerste premie. Eigenaren gefeliciteerd. Ich habe die eingetragen. Noch zwei, ne? Was? Nee, nee, hier, die beiden jetzt. Deiner und der andere da. Verstehe nicht. Da, deiner ist in der falschen Rubrik? Und, ach, hier kommt der rein bei Köhring.
oranje achter die man in het blauw. Oké, dank. Een schöne Farbe, ne? Ist schön dunkel, ne? Was? Ja, ein bisschen grau. Ja, aber so passt alles, ne? Passt alles. Ja, die Proportionen passen auch gut. Wir machen einfach eine gute Scheibe, ne? Da kommt dafür alles drauf. Ich wollte das aufnehmen, deshalb, wenn du die würdest, dann kriegst du alles drauf. Ach so. Ach so, dein dann. Ja. Oh, professioneel. Dann werde ich so viel reden. Is er een paar die nee, misschien door de knie tot een hengst of zo ergens inzetten? In de hengsten? Nee, die zijn allemaal zwart. Is dit ook een hengst dan? Je hebt allemaal een hengst zeker. Dat is een hengst. Is de tuin. Heeft ze een filmpje nog op? Nee, maar die vrouw maakt zelfs ook foto's. Nou, kom ik. Wachten. Moet. Dat is ook een beest. Oh, hij kijkt dan hoe mooi die loopt. Of is dat niet mooi? Hij zweeft. Je bent niet echt prachtig. Misschien even het luikje van je venster zo schreeuwdicht doen als wij hier zo met die hengsten moeten. Zijn er poten in plaats van voeten? Hij begroet ons, hè? Nou, dan hier bij de uitslag van catalogus nummer 31. Dat is een veuleboekruin die voor opname komt en eventueel sterverklaring. Dus nummer 31 is al een jeugdige ruin.
wel voldoende lang gelijnd is. Een sprekend hoofd. De hals is verticaal gesteld, heeft ook wel voldoende lengte. Bovenlijn is wel correct. Zou daar misschien iets meer bespiering kunnen hebben. Maar wel voldoende in het aanzicht. Het kruis heeft ook wel voldoende lengte, heeft ook een goede ligging. Beenwerk zouden we in kwaliteit wat beter willen zien. Ook stand voorbeen zouden we graag wat correcter zien. In stap, ja, daar blijft hij wel erg kort. We zouden het achterbeen meer door mogen treden. Dan toont hij daar ook weinig schoudervrijheid. In draf dan zien we ook veel buiging in het achterbeen. Voldoende krachtig ook. En dat toont hij op een gegeven moment ook wel gedragenheid. Mede door de stap die hij vandaag laat zien, wordt hij vandaag beloond met een derde premie. Weet u wat rood of wit beter is? Of is dat niet beter? Rood of wit? Zo'n ding. Rozet. Oh, you're Dutch. Nee, Frans. Frans. Francais. Paris. Oh, zie, ja, Duits. Duits. I said Duits. Oh.
Dan hier bij de uitslag van nummer 32. Dat is een hengst die veel rassenstraling heeft. Ook heel goed in verhoudingen staat. Een sprekend hoofd heeft. Een lange hals die verticaal gesteld is. Correcte bovenlijn. Een opvallend goede kruisligging. Ook veel lengte in het kruis. Het beenwerk van voldoende kwaliteit. Voldoende recht gesteld. Wel een bemerking op het voorbeenstand. In stap dan zien we dat hij, blijft hij erg kort. Dan heeft hij misschien wel wat voldoende tact, maar zouden wij graag een correctere afloop in het voorbeen zien. In draf zien we een voldoende ruimte, zou hij meer tot dragen kunnen komen. Mede gezien de kwaliteit beenwerk wordt deze hengst vandaag geen ster.
Dan hierbij de uitslag van nummer 33. Een hengst die goed in het rastype staat, voldoende in verhouding is, voldoende sprekend is in het hoofd, iets lichtere over-halsverbinding zou kunnen hebben. De hals staat er voldoende verticaal op, ook wel voldoende qua lengte. In de bovenlijn zouden we hem graag wat sterker willen zien. Ook wel de goede kruisligging, ook voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk kwaliteit zouden we toch graag wat meer kwaliteit mogen uitstralen. Iets gehoekt in het achterbeen, dus ook wat royalere hoeven willen zien. In stap zien we graag wat meer ruimte en een achterbeen wat meer aansluit. Dan zou die in de takt ook wat taktvaster kunnen zijn. In de draf laat hij wel voldoende ruimte zien, maar dan zouden we graag zien dat het achterbeen meer onder de massa geplaatst wordt, waardoor hij meer tot dragen zou kunnen komen. Dus hengst wordt vandaag geen ster.
En dan de uitslag van hengst nummer 34. Dat is ook een langgelijnde hengst. Ook wel voldoende hoogbenige hengst. Zou misschien wat meer jeugd uit kunnen stralen. En iets opwaartser gebouwd kunnen zijn. Wel voldoende sprekend in het hoofd. De hals voldoende lengte, ook voldoende verticaal gesteld. Correcte bovenlijn, correct kruis, voldoende lengte in het kruis. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Wel correct in de beenstanden. Wel een kleine bemerking op de voorbeenstand. Maar de stap is ruim, heeft ook een goede tak daarin. Zou iets actiever kunnen. In draf maakt hij veel front. Heeft hij veel buiging in het achterbeen. Komt daarin nog goed tot dragen. Al met al maakt dat deze hengst vandaag ster wordt verklaard.
Dan hier bij de uitslag van hengst nummer 35. Een hengst die voldoende in het rastype staat. Die wat meer opwaarts gebouwd zou kunnen zijn. Voldoende hoogbenig verder. Voldoende sprekend is in zijn hoofd. Als een voldoende lengte, ook wel voldoende verticaal. Zouden we hem graag in de bovenlijn wat sterker willen zien. Het kruis zou wat meer lengte kunnen hebben. Dus ook wat aan de korte kant. Het beenwerk zouden we graag toch wat meer kwaliteit willen zien. Het is ook wel wat week gekoord. De standen zijn verder al wel redelijk correct. In stap, ja, dan zouden wij graag wat ruim willen zien. Het is heel kwetsbaar en mist daarin ook de tact. In de draf zien we ook een hoog ritme. En mist hij daar ook wat de gedragenheid in. En ook daar heeft hij toch moeite om zijn ritme vast te houden. Hengst wordt vandaag geen ster. Dan komen we hiermee tot het eind deze locatiekeuring. Nogmaals felicitaties aan de eigenaren. En tot de volgende keer.